Ik kijk heel erg uit naar deze presentatie. Wie heeft toevallig, was er de laatste keer, ik weet niet of het de laatste keer was, maar ik heb ook een keertje nog eerder op het podium mogen staan bij Vision & Focus. Ook al eerder over VDI gesproken. En daar had ik het ook over best practices. En het grappige was dat toen wij moesten nadenken over wat voor presentatie we gaan geven, ik zag Next Generation en ik realiseerde me, we zijn inderdaad echt een generatie verder. De wereld is aan het veranderen en zeker rondom desktop virtualisatie is er ook de wereld nadrukkelijk aan het veranderen. En deze presentatie gaat er ook over. We gaan over nieuwe best practices spreken en nieuwe ontwikkelingen. En hoe dat bijvoorbeeld ook de VDI-strategie verandert. Ik ben Jeroen van der Kamp, ik ben de Chief Technology Officer van Login Consultants. We zijn een consultancybedrijf dat gespecialiseerd is in desktop virtualisatie. We doen eigenlijk het complete palet. We doen innovatie, samen met klanten innoveren we nieuwe werkplekinfrastructuren, kijken naar strategie of maken technisch design. We doen nadrukkelijk ook projecten, vaak versnellen we die. We komen ook in projecten terecht, zeker rondom de werkplek, die al 3 jaar lang stilstaan. Dat gebeurt wel heel vaak. En dan wordt ons gevraagd om dat te versnellen. Maar we kunnen ook bijvoorbeeld managed services leveren. We kunnen helpen jullie de desktop-infrastructuur als desktops as a service aan te bieden. Het grappige is, Login Consult zit in Duitsland en Nederland, maar we zijn ook een softwarebedrijf ondertussen geworden. Een van onze producten is Login VSI, daar ga ik zeker nog op terugkomen in onze presentatie, want dat is een leuk verhaal en interessante informatie. Wij verkopen nu nadrukkelijk ook softwareproducten. Login VSI is daar een voorbeeld van. Het is al gezegd, dus ik hoef hier niet lang bij stil te staan. Maar als het gaat om end-user computing, is wel de realiteit dat de wereld is aan het veranderen. Change is constant, dat is een enorm cliché. Maar het grappige is dat die cliché op end-user computing, waar wij over spreken en waar VDI nadrukkelijk een onderdeel van is, extreem snel gaat. En je kan letterlijk spreken van een VDI bijna 2.0. Daar kom ik zo meteen ook wel terug. VDI was, toen de virtualisatie-hype begon, zag je dat VDI net zo'n grote hype kreeg. En je zag ook dat er verwachtingen anders waren dan de realiteit. En je ziet nu dat de markt nadrukkelijk veranderd is, dat VDI aan het veranderen is, maar dat de ontwikkelingen niet langzamer gaan. Wat is nou VDI? Misschien, waarschijnlijk weten jullie het allemaal, maar het mooie van desktop virtualisatie is dus dat de complete Windows werkplek, inclusief applicaties, binnen het rekencentrum blijft. Je kan die op afstand aanbieden en dan staat daar een PC, maar tegenwoordig is het vrij eenvoudig op willekeurige devices, de Windows werkplek, en vaak is toch wel Windows en de werkplek het centrale onderdeel van kantoorautomatisering, kan je op een hele eenvoudige manier aan overal, aan elk device toekennen. En het geeft een enorme flexibilisering. En het grappige was dat, als je kijkt naar VDI vroeger, en dan praat ik over vroeger, ik praat over 5 jaar geleden, en waarbij heel veel verwachtingen toch niet waargemaakt worden, zie je dat er echt een rise is, weer interesse in VDI. En dat ga ik ook uitleggen waarom. Wat belangrijk is, is, want het komt wel terug in mijn presentatie, is dat ik ten opzichte van VDI in het rekencentrum wel echt onderscheid moet maken tussen shared en private VDI. Dus het enige stukje technische les dat ik ga doen in deze presentatie. Je ziet in de marketing heel veel concepten rondom VDI voorbij komen, maar je gaat een fundamentele keuze maken indien je VDI overweegt of je wil nog gaan groeien. Gaan we stateless doen? En stateless betekent dat je gedeeld hebt. En dat kan dus betekenen dat elke gebruiker op een willekeurige desktop elke ochtend terechtkomt. En dat betekent dat die ene desktop is super gestandardiseerd. Daar moet je alles voor regelen, alle details voor regelen. Of gaan we persistent, persoonlijke VDI doen? En dat betekent, met persistent VDI betekent dat elke gebruiker zijn eigen persoonlijke werkplek heeft. En dit is het enige kleine stukje les dat ik wil geven in deze discussie, omdat het toch wel, hier zullen we ook op terugkomen, van fundamenteel belang is rondom best practices en je VDI-strategie. Ik deed dus die presentatie 3 jaar geleden. Ik was ietsje pietsje zwaarder, dat gebeurt als je VDI-projecten doet. Maar het grappige was wel dat er allerlei uitdagingen benoemd werden die
als je daar nu opnieuw naar kijkt, heel erg interessant zijn, omdat ze die harde realiteit waren van VDI waar we toen mee worstelden. Een hele belangrijke is, en dat weten we ondertussen nu wel, is storage. De storage-eisen van desktop-virtualisatie ten opzichte van storage zijn fundamenteel anders als server-virtualisatie. Je hebt veel grotere pieken in I/O-gedrag. En grappig genoeg, de data is vaak niet echte data. Het gaat om C-program files, de applicaties die je installeert. Natuurlijk heb je gebruiksdata, maar die sla je al centraal op. En dat betekent dat de eisen aan storage ook fundamenteel anders waren. Veel projecten zijn ook gefaald omdat dit structureel onderschat werd. Je ziet nog steeds dat dit een uitdaging is. We komen nog steeds VDI-projecten waarbij storage een uitdaging is. Daar kom ik ook zo meteen op terug. Als je alles in het rekencentrum gaat zetten, betekent dat ook letterlijk dat je een behoorlijk complexe stack krijgt. In plaats van een simpel pc'tje dat op de werkplek staat, waar gewoon Windows op geïnstalleerd wordt, ga je nu naar gedeelde infrastructuur met gedeelde storage, gedeelde servercapaciteit, behoorlijk logistiek complexe hypervisor software, die ook bijvoorbeeld over twinning over rekencentra mogelijk maakt. De desktop wordt benaderd met remoting protocols, je hebt met multimedia en dergelijke te maken, maar je moet ook nog authenticeren, misschien two-factor authentication erin. En je ziet dat die stack behoorlijk complex is. Overigens, dit zijn challenges van 3, 4, 5 jaar geleden. Wat we ook nadrukkelijk vonden, is dat de maturity van VDI en de scalability van VDI, dus gewoon letterlijk hoe volwassen is de oplossing en hoe makkelijk kan je opschalen, was 3, 4, 5 jaar geleden een mega uitdaging. VDI-projecten waren pure innovatieprojecten. En 9 van de 10 keer pasten de standaard oplossingen van leveranciers pasten eigenlijk in de praktijk niet. Een ander belangrijk probleem was is dat als je keek naar voor wie is VDI geschikt, zagen we nadrukkelijk dat dat remoting protocol waarmee je op afstand die desktop benadert, eigenlijk alleen perfect geschikt was voor typische business applicaties. Maar zodra de multimedia of Unified Communications in zicht kwam, zodra er 3D graphics bijvoorbeeld bij kwamen kijken, dan zag je nadrukkelijk dat VDI eigenlijk niet meer toepasbaar was. Wat je ook ziet is dat organisaties worstelen met VDI. Wie ging er VDI doen? Of de VMware mensen, want die waren al succesvol met server virtualization, of de desktop mensen. Hebben ze verstand van VDI? Want daar komen letterlijk server en desktop bij elkaar. Nou, ze hebben wel heel erg veel verstand van IT. Maar als je dat gaat combineren, krijg je hele nieuwe problematiek. Maar niet alleen maar technisch, ook organisatorisch. Daar kom ik ook zo meteen nog even op terug. En je zag dat er redelijk naïef gekeken werd naar VDI. Dat lost ik al mijn problemen. Ik ga net zo succesvol zijn met VDI als ik ben met VMware server virtualisatie. De management maturity. De tooling die je gebruikt om de omgeving te beheren. Je moest letterlijk System Center hacken in je VDI-omgeving om te voorkomen dat System Center je VDI-omgeving onderuit haalde. Dat lijkt vanzelfsprekend, maar ik heb te vaak meegemaakt dat het grootste stabiliteitsgevaar was IT die een grote wijziging deed, waardoor bijvoorbeeld centrale storage volledig op zijn gat ging en waardoor men 3, 4 uur lang bezig was om alles weer te rebooten en voordat mensen weer konden werken. En je ziet ten aanzien van management tooling dat er ook veel veranderd is. Natuurlijk, wat ook heel belangrijk is, het blijft een gedeeld platform. En dat concept van delen, van je hebt niet oneindig resources voorhanden, lijkt vanzelfsprekend. 3 jaar geleden was het een heel groot probleem. Het grappige is dat we zien dat er enorm veel innovatie mogelijk is en dat er de gebruikservaring ook nadrukkelijk veel beter is. We komen daar ook op terug. Nou, een aantal andere dingen, bijvoorbeeld, heb je geen netwerk, heb je dus ook geen desktop en applicaties? Nou, daar kan ik kort over zijn. Die is nog niet opgelost. Ja, je kan dan een offline VDI doen, oftewel je gaat een VM'tje draaien op je laptop, maar we zien in de praktijk dat dat zelden echt een business case voor te creëren bent. Dan moet je gewoon een laptop gaan gebruiken. Een andere uitdaging is en was VDI-licensing. Nou, wat we gaan doen in deze presentatie, deze onderwerpen komen opnieuw terug. VDI-licensing, moet wel even duidelijker zijn, gaat met name om de licensingstrategie van Microsoft. Oké, kijken we naar de hype cycle. Het is een redelijk onleesbare chart. Nou, het valt nog mee.
Ik heb twee groene pijlen neergezet. Dit is dus 3 jaar geleden, 2010. Hosted virtual desktops, duidelijk in de hype suiker naar beneden. De verwachtingen waren heel erg hoog gespannen. En die konden we gewoon simpelweg niet altijd waarmaken. Je had wel succesvolle VDI-projecten, maar hoog, hoog innovatiegehalte. Hetzelfde ging het om de software. Met alle respect voor Citrix en VMware, maar de eerste VDI-oplossingen, de eerste versie van Vue, ik weet niet of hier mensen gewerkt hebben met Vue 1 of 2. Nou, dat is een interessante ervaring geweest. Laat ik het daarop houden. Goed. Ik zeg dus, we zijn 3 jaar verder en we zijn letterlijk in de wereld van VDI 2.0 beland. En ik heb het net al genoemd. Een heel belangrijk probleem wat opgelost is, is VDI en storage. Als je kijkt naar VCE-coalitie, loopt hier rond, en wat voor oplossingen ze hebben. Als je kijkt naar Nutanix, dat een hele bijzondere aanpak heeft ten aanzien van storage, omdat ze namelijk gedistribueerd local storage gebruiken, met een Fusion I.O. kaart erin dat honderdduizenden I.O.'s per seconde kan leveren. Je ziet dat het fundamentele probleem dat we hadden rondom storage echt opgelost is. Betekent dat dat elk VDI-project innoveert en kiest voor nieuwere storage oplossingen? Dat zien we nog niet. De meeste wel, maar vooral kleine VDI-omgevingen die maar groeien en groeien. Er is niemand die eens zegt van we moeten op de break staan. Misschien moeten we een nieuwe architectuur kiezen. Het blijft daarom nog steeds wel een best practice om te investeren in storage. En daarvoor bewust van te zijn. Een andere oplossing is super interessant. Atlantis, ik weet niet of jullie daarvan gehoord hebben. Daar wordt storage voor een heel groot gedeelte in de RAM van de server geoffload. Met compressie, inline dedupe en dergelijke. En is het zelfs mogelijk om VDI te draaien, stateless VDI, gedeelde VDI, zonder harde schijf? Je ziet dat er heel veel innovatie is, heel veel mogelijkheden. Het I.O.-probleem kan je echt oplossen. Maar hou wel alsjeblieft rekening mee, er is niet één magic oplossing. Heel veel mensen komen naar me toe en vragen, wat is nou de beste oplossing? Dat kan ik je nu nog niet zeggen. Sterker nog, het is bijna onmogelijk, want als je nu naar VMworld gaat en als je kijkt hoeveel keuzes er zijn rondom storage, is ongelooflijk. En dat zal nog tijd nodig hebben om zeker te weten wat de beste storage oplossing is. Een ander belangrijk probleem is VDI en graphics. We zien dat als je VDI-projecten doet en je gaat daar grafische applicaties in doen. Bijvoorbeeld PowerPoint. Zeker PowerPoint 2013 is DirectX 11 gestuurd. En de overgangen die in PowerPoint zitten zijn bijna net zo rijk qua ervaring als een spelletje. Maar bijvoorbeeld ook Google Earth of Skype, dus ook een rich media, of Photoshop of misschien AutoCAD of zelfs Adobe Premiere. Dat soort toepassingen waren 3-4 jaar geleden heel erg spannend. Het leuke is dat je ziet dat er erg veel geïnnoveerd wordt. En een bedrijf waar ik al heel lang heel veel mee heb, omdat ik vroeger het prachtig vond om hun grafische kaarten te tweaken, is dat het bedrijf nadrukkelijk in enterprise IT terechtgekomen is, Nvidia. AT is hier ook mee bezig, maar nadrukkelijk heeft Nvidia op dit moment de beste kaarten. Door de grafische kaart te delen, door echt letterlijk een virtuele GPU mogelijk te maken, en dit geldt in meer en mindere mate voor zijn desktop en voor Vue, maar ook bijvoorbeeld Microsoft ondersteunt dat, kan je grafische toepassingen, zoals vroeger absoluut niet mogelijk waren, nu heel erg goed doen. En ik weet niet of wie van jullie bijvoorbeeld 3D-ontwikkelaars in de organisatie hebt. Wat is het grote probleem van 3D-bestanden? Ze zijn mega groot. Een van de grote logistieke uitdagingen met 3D-toepassingen is dat ze all over the place zijn en versioning. En als je dat zomaar vanuit de cloud gaat draaien, is het misschien een oplossing, maar die bestanden zijn zo groot dat dat niet vanzelfsprekende oplossing is. Sommige organisaties overwegen dan ook specifiek met behulp van deze grafische kaart een 3D farm te maken voor 3D toepassingen centraal en dat die data ook niet het rekencentrum uit moet. Wel heel gaaf om te zien. Ik zit zelf al in dit wereldje 12, 15 jaar en je moet je voorstellen dat ik met allerlei vrienden, community vrienden, in de presentatie zat en dat Nvidia deze presentatie gaf. En onze mond viel open. Want ik heb altijd verkondigd 3D-applicaties. Ja, het kan wel op een 1-op-1 relatie, maar gevirtualiseerd. En zo'n goede user experience, fantastisch. Is het gratis? Nee. Je hebt
absoluut wel netwerkbandbreedte nodig. Hou daar wel rekening mee. Maar kan je grafische toepassingen nu met VDI centraliseren? Jazeker. In ziekenhuizen is dat van belang. Voor desktop publishing, photoshoppers, 3D. Zeer veel toepassingen waar VDI nu wel gebruikt kan worden. Nou hebben we heel veel opgelost. Er is één ding helemaal niet opgelost. Dat is VDA licensing. Microsoft VDA licensing. En het is best wel frustrerend. We hebben daar een whitepaper over geschreven. Die kan je vinden op onze stand. En daar moet je zeker naar vragen. En als je nou slaapproblemen hebt, zou ik voorstellen dat je die gaat lezen. Want Microsoft heeft VDI licensing extreem complex gemaakt. We hebben het geprobeerd uit te leggen in de whitepaper om je echt te laten begrijpen waar het over gaat. Maar ik ga je voorbeelden geven hoe Microsoft nu op dit moment VDI licenseert. 1. Wat is het toegangsoperating system? Is het een server operating system of is het een desktop operating system? Is het server-based computing, terminal server, of is het gewoon een Windows XP of Windows 7 of Windows 8? Deze is niet zo moeilijk. 2. Is het een primary device of een secondary device? 3. Is dat secondary of primary device van jou, van mij, sorry, of is het van de organisatie? We zijn er nog niet. 4. Waar is de locatie? Afhankelijk van de locatie bepaalt dit hoe jij gelicenseerd wordt. We zijn er nog niet. Architectuur. Is het een 32-bit Intel processor, of 32-bit Intel processor, of is het ARM? Waarom ARM is vervelend. Microsoft verdient niet zoveel met die ARM-processor. Er zit natuurlijk heel nadrukkelijk een commerciële reden achter. Wat voor operating system is het? Want Windows RT is anders gelicenseerd als Windows. Ook weer belangrijk. Nou, ga je deze in de mixer gooien, dan weet je uiteindelijk wat voor licentie je moet gebruiken. De conclusie is, wie van jullie gebruikt Thin Clients? Dat betekent dat je daarvoor gelicenseerd moet worden. Van die Thin Client gebruikers, hoe groot is de kans dat ze vanaf een thuiswerkplek of vanuit van een eigen Mac of misschien van een iPad ook gebruik maken van diezelfde desktop, niet alleen van die Thin Client? Dat is best wel aanwezig. Gaat het minder worden? Nee, we leven in een bring-your-own tijdperk. Letterlijk vraagt Microsoft vandaag, je moet 2 keer gelicenseerd worden. Het feit dat je Thin Client hebt, maar omdat je het ook op andere devices gebruikt, is een grote uitdaging. Er staan in de whitepaper alternatieven om te licenseren. Bijvoorbeeld dat je het server operating system gebruikt als VDI. Dan kan je server-based computing licensering gebruiken. En die is heel simpel en heel plat. Er staan allemaal mooie grafieken en prijsmodellen in. Het allerbelangrijkste best practice is dat je hier echt eventjes tijd in moet investeren. En er zijn genoeg mensen uit de community, ook van Gartner, die hier echt op tegen zijn. Want je komt letterlijk het restaurant binnen. Voor het kijken naar de maaltijd moet je betalen en voor het eten van de maaltijd moet je betalen. Het is krom, het klopt niet en het moet eigenlijk echt anders. Dus wees hier bewust van, deze whitepaper, zeker als je serieus bent met VDI, moet je gelezen hebben. 20 minuten, dankjewel. Ja, ik had gevraagd, doe alsjeblieft time management, want anders zitten we hier nog 3 uur. Belangrijk onderdeel van VDI is nog steeds performance. Performance, performance, sizing, scalability. Ik heb net al genoemd, als het gaat om bijvoorbeeld storage performance, zijn er heel veel ontwikkelingen geweest. Als het gaat om graphics zijn er heel veel ontwikkelingen geweest. Maar nog heel vaak zie je dat, hoe groot is de omgeving, hoeveel capaciteit heb ik nu, wat is nu echt de eindgebruikersperformance. Dit blijven belangrijke thema's die ook in Next-Gen VDI geadresseerd moet worden. Een van de manieren om erachter te komen van werkt het nou, is daadwerkelijk loadtesten. Hoeveel van jullie doet nu actief loadtesten van de VDI-omgeving? 1, 2 handen. En waarom doen de anderen het niet? Omdat het makkelijk is? Omdat het niet veel tijd kost? Omdat het misschien niet heel erg duur is? Maar je ontwikkelt wat. Je zet zelf allerlei nieuwe technologieën in elkaar. Je bent zelf verantwoordelijk voor de configuratieparameters. Hoe vaak kom je er pas in productie achter, als het al te laat is, dat je een performanceprobleem hebt? Nou, dat kan dus anders. En daarvoor hebben wij ook Login VSI ontwikkeld. Het klinkt als een reclamepraatje en dat is het ook een beetje.
Een login VSI is ooit een keer ontwikkeld, want er is geen standaard benchmark om VDI-omgevingen te vergelijken. En we zagen heel veel whitepapers waarin 500 gebruikers op één server, en dan praat ik over 8 jaar geleden, waanzinnige resultaten gepubliceerd werden. Login VSI is nu een load-testing product dat door iedereen in het ecosysteem gebruikt wordt en wat het testen heel erg eenvoudig maakt. We simuleren letterlijk gebruikers. Wat je hier ziet, een filmpje van 25 gebruikers die keurig aan het werk zijn. Pas als daadwerkelijk applicaties gebruikt worden, zie je of al die kleine details die zo belangrijk zijn, daadwerkelijk functioneren. Het concept is wat dat betreft simpel. Bijvoorbeeld, we pakken een server, dat is in dit geval een bus. We hebben een bepaalde configuratie, we starten de test, we zetten testgebruikers van tevoren klaar. En we laten die gebruikers één voor één erop komen en op een gegeven moment gaan gebruikers klagen. Ja. Nou, dat doe je in de praktijk. Dus we testen dat met Office 2010. Wie draait nu op Office 2010? Heel veel. Wie gaat er naar Office 2013? Ik zie geen handen. Soms zie ik meestal zo tussen de 5% en 10% handen. Mochten jullie overwegen om naar Office 2013 te gaan? Laten we opnieuw testen. Dus 143 gebruikers, want dat is wat VSI me vertelt. We gaan opnieuw testen. Pakken de bus, veranderen de configuratie. In dit geval zetten we de Office 2013 op. En opnieuw voeren we de test uit. Wat voor resultaat krijg je dan? Oei. Alleen het veranderen van Office heeft concrete impact. Hier hebben we een whitepaper over geschreven in Project Virtuality Check. Trouwens, zo zijn er heel veel vergelijkingen. Als je naar de Login VSI website gaat, staan er ontzettend veel referentiearchitecturen van eigenlijk iedereen die serieus met VDI. En daar zijn we echt wel een beetje trots op. Ik zit volgende week ook in Silicon Valley om een roadshow te doen langs alle vendors om de nieuwe versie van VSI te doen. Ik zeg je heel eerlijk, het is een jongensdroom. Maar het gave is, ze gebruiken deze software daadwerkelijk om te laten zien wat voor VDI-product is en wat voor capaciteit heeft het. En het wordt er regelmatig ook voor gebruikt. Project Virtuality Check is een samenwerking tussen Ruben Spreit en mij, Ruben Spreit is van PQR, waarbij we onafhankelijk performance research doen. Dat Office-probleem hebben wij nadrukkelijk al gepubliceerd. Je kan die whitepaper ook bij ons op de stand krijgen. Maar we hebben meer whitepapers gepubliceerd, bijvoorbeeld antivirus. Onderschat antivirus niet. En een kritische noot, sommigen van jullie kennen Trend Micro Deep Security, die zijn we nu al 2 jaar lang aan het testen. Maar we komen maar niet aan resultaten toe. Je ziet dat er nog echt geïnnoveerd moet worden. En het ziet er goed uit en dan ineens dan zie je dat het toch niet zo stabiel werkt. Antivirus is typisch zo'n ding dat je makkelijk kan onderschatten. En als je vanuit de security perspectief heb je nog eens een extra probleem, want security officer zegt vooral alles aanzetten. Nou, we hebben ook meegemaakt dat alleen antivirus 40% van de capaciteit van je VDI-omgeving opeet. En dat is nog steeds zo. Die performance best practice whitepapers en die vergelijkingen tussen hypervisor en dergelijke, en binnenkort komt er weer een nieuwe whitepaper uit waarbij we uitgebreid naar Windows 8.1 en Server 2012 als desktop operating system kijken, kan je downloaden op deze website, projectvsc.com. Het grappige is, ze zijn al een beetje voorbij gekomen. Je zag al wat referentiearchitecturen voorbij komen. Los van dat, ik aan het begin zei ik eerst van het gesprek, zei ik, als je een VDI-project doet, 3, 4, 5 jaar geleden, wat was je aan het doen? Innoveren, innoveren, innoveren. De koppeling met storage, sizing en dergelijke. En je ziet dat er nu ook duidelijk een nieuwe trend gaande is. VDI-blok. En natuurlijk is de VCE-coalitie ervan, maar je kan ook Nutanix als een VDI-blok beschouwen, want daar zit bijvoorbeeld ook gewoon storage in. En het helpt heel veel organisaties enorm om versneld VDI te introduceren, want veel van de risico's, dit is ook getest vaak met Login VSI, veel van de risico's die echt heel erg standaard zijn voor VDI-projecten, van uiteindelijk wordt het 10 keer zo duur of 2 keer zo duur, omdat we 2 keer zoveel hardware nodig hebben, veel van dit soort risico's zijn nu veel beter overwogen. Het voordeel daarvan is, van die referentiearchitecturen, dat je ook dat designproces een stukje minder doet. Maak alleen geen denkfout. Je koopt niet een VDI-blok en dan heb je VDI up and running. Er zijn 1 miljoen andere dingen die je moet overwegen voordat je zo'n Lego-blokje gaat gebruiken. Bijvoorbeeld, hoe ga ik het beheren en dergelijke.
Nou, daarnet is het al voorbij gekomen. Wil je bijvoorbeeld die blokarchitecturen vergelijken, kan je ook naar de Login VSI website. Daar staan echt een enorme batterij aan whitepapers en publicaties waarbij Login VSI gebruikt is. Ik heb het ook in de paneldiscussie genoemd. Wat we zien, is zeker in complexere organisaties, is dat als je gaat centraliseren met VDI, dat het niet alleen maar een technologische verandering is. We hebben daar ook een whitepaper over geschreven. Die heet Complexiteit en kwetsbaarheid ten aanzien van VDI en server-based computing in de praktijk. Als je aan mij vraagt, wat is het definitieve succes van een VDI of een sterk gecentraliseerde server-based computing omgeving? Wat is het succes daarvan? Dus niet alleen maar dat die technologie strak goed functioneert, maar dat nadrukkelijk IT snel is en kwalitatief goed kan changen en kan wijzigen. En dat is niet vanzelfsprekend. Dan zie je dat je veel dingen toch anders moet aanpakken. Er worden 5 belangrijke problemen genoemd in de whitepaper. Een centrale werkplek is echt anders. Dat is logisch. Maar wat vaak gebeurt is dat die image die op de PC uitgerold werd, roekzichtloos in de VDI-omgeving wordt gezet. Sterker nog, dat gebeurt gelukkig niet meer zo vaak, is dat de P2V's werden gedaan van PC's naar de VDI-omgeving. Dat was ik heb wel eens referentieprojecten gezien die zo gedaan waren en dat was geen succes. Maar ook de inrichting. We hebben het al over stateless en stateful gehad. Hoe ga je een stateless omgeving beheren? Als je gewend bent om PC's te beheren, doe je dat automatisch centraal. Maar als je stateless gaat beheren, moet je elk detail managen. Hoe ga je daarin veranderen? De technologie-stack is nog steeds complex, heeft ook impact. Ben je een grotere organisatie, dan zou je dus moeten samenwerken. De storage-afdeling, de netwerkafdeling, de print-afdeling, de VPN-afdeling, de policies. Ik heb meegemaakt dat ik voor elke Microsoft-policy apart een change moest doorvoeren. En betekent dat ook in organisaties heel vaak gefingerpoint wordt. Het is heel erg belangrijk dat je daar bewust van bent met VDI. Ook met het nieuwe VDI gaat dit niet veranderen. Je moet wat dat betreft bruggen bouwen en zorgen voor dat alle disciplines in je team zitten. Onderschatting van het belang van capaciteitsmanagement heb ik net al genoemd. Je ziet toch dat performance management en capaciteitsmanagement een hoofdthema blijft. Ga alleen maar Office installeren. Hoe zeker ben je van je zaak als Microsoft met een nieuwe hotfix komt, en dat gebeurt elke maand, dat dat geen impact heeft? En wil je erachter komen als het te laat is of wil je het van tevoren gemeten hebben? Het changeproces. Vaak zie je dat er niet meer over nagedacht wordt en dat wordt dan een faalfactor. Letterlijk gaat alles te lang duren. Waarom gaat alles te lang duren? Je bent je flexibiliteit verloren, hè? Juist doordat je alles gaat centraliseren, worden dingen gewoon veel kritischer. Vroeger kon je op een PC gewoon zeggen, joh, hier, alsjeblieft, heb je de applicatie, je kon ernaast staan als beheerder, je kon even die aanpassingen doen. In een sterk gecentraliseerde omgeving, waar alle changes samenkomen, waar alle details geconfigureerd moeten worden, moet je realiseren dat dat ook impact heeft op de organisatie. En dat dus changes heel erg langzaam worden, pingpong effecten krijgen. Dat data niet goed georganiseerd wordt. Een andere realiteit is dus een krachtig concept, daar twijfelt niemand aan. Maar stel je voor, je gaat echt centraliseren. Hoe groot is de kans dat je 24 uur up and running moet zijn? Hoe ga je dan wijzigingen uitvoeren? Ander belangrijk probleem, sterk gecentraliseerd. Wie van jullie denkt ook na over hoe ga ik upgraden? Ik zie heel vaak designs voorbij komen. Prachtig, mooi als eerste situatie. Maar dan komen er megaproblemen voorbij. Er worden foute keuzes gemaakt. Bijvoorbeeld, ik ga persistent met link clones draaien. Het gevolg is dat je gewoon simpelweg niet kan upgraden van view 4 naar 5. Interessante discussie. In de whitepaper wordt veel meer benoemd. Hier hoef ik niet lang over door te gaan. Het betekent als je een kleinere organisatie bent, dan kan je dingen nog handmatig doen. Maar word je complexer, wil je sneller dingen doen, wil je kosteffectiever dingen doen, wil je betrouwbaar dingen doen, is het de moeite waard om te kijken wat er gebeurt op het gebied van DevOps. En dat is een andere manier van automatiseren. Is heel nadrukkelijk ook het niet alleen de change zelf automatiseren, maar is ook het change proces automatiseren. En niet alleen dat, het is een hele grote transparantie naar de business toe. Waar staan we met die change en dergelijke? We hebben al heel lang gebruiken wij automation machine voor het beheren van virtuele desktop omgevingen. En je zal zien als je meer wil weten van het product, is dat wij bijvoorbeeld ook het dataproces zelf automatiseren.
En niet alleen maar de installatie van de applicatie, nadrukkelijk alles. Dus ook de gebruikersomgeving, maar ook security. Er wordt niks meer aan het toeval voor overgelaten. Dat is wat DevOps ook is. Een extreme graad van automatisering. Dat is inherent complex, maar je kan je voorstellen dat we juist alles met automation misschien geprobeerd hebben om dat wat eenvoudiger te maken. Nou, bring your own is ook genoemd. Als je nu een VDI-strategie definieert, is bring your own wel verschrikkelijk belangrijk. Vroeger was het leven simpel. We hadden PC's, laptops en misschien had je server-based computing, Citrix met een thin client. En toen kwam de virtualisatie-hype. De hele desktop ging veranderen. Dus ineens kregen we VDI en misschien zelfs blade PC's. Nou, dat is niet echt heel erg doorgebroken. Daar zijn maar hele limited use cases voor. Maar je werkt VDI met private of shared image of je gaat virtualiseren aan de PC of laptopkant met lokale VM's. Maar de grap is dat onze wereld nog complexer is geworden en dat er een heel nieuw ecosysteem van devices bijgekomen is. Open deur. Wat wel heel erg belangrijk is in het definiëren van een VDI-strategie, is te realiseren dat die laptop, die smartphone en die tablet niet meer vaak onder jullie controle staat. En dus dat je heel nadrukkelijk daar rekening mee moet houden, dat je niet meer alles kan managen. Trouwens, VDI gebruiken op een smartphone, wie doet dat? Gelukkig. Dat is niet al te beste ervaring. Wat wel interessant is, en het is leuk om te zien hoe de wereld aan het veranderen is. Als je kijkt naar smartphones voor communiceren, tablets voor consumeren vooral, en laptops en desk-pc's voor productief zijn, dan zie je dat Windows draaien op een tablet 5 jaar geleden was best wel dramatisch. Kon je daar echt productief op zijn? Lastig. Omdat Windows-applicaties gewoon simpelweg niet gemaakt zijn voor touch. Nog heel veel business-applicaties zijn nog steeds niet gemaakt voor touch, die op Windows draaien. Wat we wel zien is dat zowel met name VMware en Citrix daar heel erg veel in investeren. En het verschil wat je gaat merken bijvoorbeeld is als je dat soort producten gebruikt en je doet wel Windows op een tablet en je komt in een invoerveld met je cursor, dan komt automatisch het toetsenbord omhoog. En dat zijn kleine details die maken het gebruiksgemak van Windows-applicaties op een touchdevice wel veel eenvoudiger. Dus bring your own, ja, tablets, steeds meer. Het is steeds interessanter. Het grappige is ook dat de performance van tablets omhoog gaat, maar ook dat de protocols steeds krachtiger worden. Dus ook zelfs zwaardere toepassingen als grafische applicaties kan je tegenwoordig ondersteunen op tablets. En je ziet dat dat een speerpunt aan het worden is. Heel erg belangrijk, bring your own is echt nu moet wel een beetje onderdeel gaan worden van de VDI-strategie. We zien veel organisaties die consultants geen laptop meer geven, maar zeggen slimmer zijn, weet je wat, we geven je een VDI-desktop, dat is ietsje goedkoper. Een andere belangrijke trend is de broker wars. Het feit dat de VDI het spelgrond is van daar kunnen wij heel veel meer geld gaan verdienen. Het succes wat VMware gehaald heeft in het rekencentrum, in het datacenter, dat zouden we 5 jaar geleden even repliceren, ook naar de desktop. De waarheid is dat VDI nu die reality check heeft gehad. En als je kijkt naar die hype curve, dat die weer opgaande is. Dit zijn de enige twee partijen die ertoe doen. Eén, zijn er Quest gebruikers? Oracle gebruikers? Quest is overgenomen, heeft ook een VDI oplossing. Is overgenomen door Dell en verdwijnt in een grijs, heel groot ding. Je ziet gewoon letterlijk dat er heel weinig development inspanning wordt gedaan. De VDI-oplossing van Oracle bestaat er heel erg lang. Wat is ermee gebeurd? End of life. Sunrace, misschien hebben jullie er wel eens van gehoord. End of life wordt niet meer verder ontwikkeld. Op dit moment zijn er drie grote partijen in de VDI-spelletje. Microsoft is enorm aan het ontwikkelen. En Microsoft heeft een fundamentele verschuiving gemaakt. Je ziet dat Microsoft niet meer eens in de 2-3 jaar wat released, maar elk jaar released. En eindelijk kunnen ze nu wat competitiever zijn ten opzichte van VMware en Citrix. Gelukkig, want als er maar 2 honden vechten om een bot, betekent dat wij als eindgebruikers, dit helpt heel erg met de push voor innovatie. Veel mensen vragen aan mij, wie van die twee is de beste? Nou, overduidelijk zijn VMware en Citrix de beste. Er zit een groot verschil ten opzichte van Microsoft. Microsoft is voor veel organisaties good enough.
als het om eenvoudige toepassingen of basalere toepassingen gaat. Microsoft heeft onlangs ook eindelijk een eigen RDP-client geleased voor Android en iOS. Dat is maar een maand geleden gebeurd. Wat ook bijzonder is om te zien, is dat VMware en Citrix steeds meer elkaar op gaan lijken. Waar ik vroeger heel nadrukkelijk kon zeggen, ja, hier is Citrix echt veel beter. En hier is VMware echt veel beter. Zie je dat ze qua volwassenheid en qua compleetheid van oplossing heel erg naar elkaar toegegroeid zijn. En dat eerlijk gezegd die verschillen niet dag en nacht zijn. Er is wel een contrast. Je ziet heel nadrukkelijk dat VMware de aansluiting naar de cloud beter voor elkaar heeft. En naar het rekencentrum. Ja, ze ownen bijna het rekencentrum. En dat Citrix vooral mobility. En dan heb ik het over mobile device management, mobile application management. Dat ze op dit moment iets vooruit lopen op VMware. Dat is nu het belangrijkste contrast wat we zien. Desktop as a service. Prachtig, want ik had het er ook over 5 jaar geleden. Desktop as a service was echt zoiets mooi in de flyer. In de praktijk hebben we een uitdaging. En wat is het probleem van een uitdaging? Heel veel mensen denken op dezelfde manier als desktop as a service en software as a service of infrastructure as a service. Software as a service en infrastructure as a service neem je af, je pakt je creditcard, je krijgt het klaar. Het is geprovisioned, de cloud leverancier is klaar. Oh, dit randje is gevaarlijk. Als je desktop as a service doet, begint het pas als die desktop geprovisioned is. En dat is het fundamentele verschil. Als jullie geïnteresseerd zijn om DaaS te doen of om DaaS af te nemen, is het dus verschrikkelijk belangrijk om te kijken, is de organisatie die verantwoordelijk is voor de desktop as a service, snapt die echt desktops en end-user computing? Wil die dicht bij de business gaan staan of wil die alleen maar een rekening gaan sturen? En met desktops moet je dicht en met de werkplek moet je dicht bij de business staan. VMware heeft Destone gekocht, 2014... Oh, sorry, moet ik wel even uitleggen. Destone is de enige echte grote leverancier van DaaS-technologie, die echt heel erg zichtbaar is. Veel grote service providers maken er gebruik van. Is nooit echt een supersucces geweest. Maar wat je wel ziet, is dat afgelopen jaar zien ze dat ze een enorme opleving is. Dat er enorm veel interesse is voor desktops as a service. Bedrijven zien het succes als infrastructure as a service en software as a service. En je ziet dat VMware, Citrix en Microsoft heel nadrukkelijk met desktops as a service uit Azure. En Citrix met Project Avalon bezig. En VMware heeft gewoon letterlijk, kan je straks een desktop as a service afnemen. Dat begint eerste kwartaal alleen nog in de Verenigde Staten. Maar dat je daar letterlijk je creditcard kan trekken en daar een desktop kan afnemen. Maar let op, leuk zo'n desktop. Maar dan ben je nog niet klaar. Dan komt er nog ontzettend veel werk en uitvoering en dat iets wat nooit stopt erachteraan. Een desktop beweegt altijd, er is continu verandering. De laatste die ik nog even wil noemen, die stateful versus stateless, dat blijft een hele belangrijke discussie. En realiseer je dat als je kijkt naar VDI-architecturen, dat heel veel managementstrategie op stateless georiënteerd zijn. Stateless betekent één image die door meerdere gebruikers gedeeld wordt. Realiseer je dat je met stateless geen certs hebt? Einde argument. Als je mij ongelukkig wil maken, moet je certs disablen in de desktop en certs binnen de Outlook disablen. En ik vind persoonlijk, als je VDI gaat doen en je wilt succesvol doen, moet je, dat gevaarlijke randje, moet je echt je best doen om die werkplek op zijn minst beter te laten zijn dan de PC. En dat betekent dat stateful waarschijnlijk de beste oplossing is. Want daar kan je wel certs aanzetten binnen de desktop en blijft dat ook bewaard. Denk daar goed over na. Goed, conclusie. Alles is opgelost. Nee, nog niet alles. We hebben nog steeds een netwerk nodig en Microsoft licensering, sorry, is erger geworden. Maar al die andere problemen, ze zijn er nog wel, maar er zijn nu concrete en tastbare oplossingen om VDI, om next generation VDI wel succesvol te doen. En dat zien we ook letterlijk. We zien een enorme vlucht in toename, ook door Bring Your Own gedreven, in vragen rondom VDI. Je zag veel VDI-projecten omdat we moesten migreren naar Windows 7. Wie is nog niet gemigreerd trouwens? Wie durft zijn hand op te steken? Wauw. Ik hoop wel dat jullie ermee bezig zijn. Oké, top. Maar
VDI was vooral een drive voor migratieprojecten. Wat we nu zien is iets anders. We zien nadrukkelijk dat VDI projecten zijn om mobility, om bring je own mogelijk te maken, om een nieuwe manier van werkplek in te richten. En ik denk dat dat ook het geval is. We zien letterlijk een renaissance van VDI. Nou, op onze stand, ik heb behoorlijk wat whitepapers benoemd. Zijn jullie nieuwsgierig hoe wij bepaalde problemen adresseren? Vraag het aan onze medewerkers. Er lopen allemaal mensen met een login consultant shirtje rond. En leg maar je belangrijkste uitdaging voor. Waarschijnlijk kunnen we je helpen. Dankjewel voor je aandacht en veel plezier op dit event. Dankjewel. Dankjewel, Jeroen.